Jongens en meisjes, we zien hier vandaag op de 15e Lili-Dag in Heerlen. En die hebben ze aandacht voor poëzie. En ik heb gehoord dat hij een hele leuke theatergroep gaat optreden. Dus ik zou zeggen, kom mee naar binnen. Ik ga eens eerst kijken bij poëzie. Ik heb een achtbaan in mijn hoofd. En iedere keer maakt hij een andere rit. Een rit van gevoelens, met soms vlinders in mijn buik. Mijn huis werkt niet af, omdat ik met mijn hoofd weer even ergens anders zit. Soms botst de achtbaan en explodeert mijn hoofd. Dan schreeuw, brul en stampvoet ik. Maar na even kalmeren verdwijnen de donderwolken en begint het zonnetje weer te schijnen. De achtbaan gaat van snel naar langzaam en ik van boos naar blij. Ik heb een achtbaan in mijn hoofd, de puberteit. Wauw, Lonneke, een hartstikke mooi gedicht. Maar vertel eens, wat is er zo leuk aan poëzie schrijven? Nou, ik vind het leuke aan poëzie is dat je je gevoelens erin kwijt kan. En ik vind ook dat je persoonlijkheid, als iemand anders je gedicht voordraagt, dan kan je al heel snel merken wat voor persoonlijkheid het heeft geschreven. En is dat nodig, dat je je gevoelens kwijt moet in een gedicht? Nee. Nee, dat niet, maar ik vind het heel fijn, omdat ik moeite heb met mijn gevoelens kwijt te kunnen, soms. En dan vind ik dat heel fijn om dat in een gedicht wel kwijt te kunnen. Ogen. Ogen. Ogen huilen. Tranen van verdriet. Ogen fonkelen van vreugde. Het is emotie die je ziet. Ogen spreken, vertellen meer dan woorden kunnen zeggen. Ogen kunnen met één blik alles uitleggen. Met mijn ogen doorgrond ik jouw verleden. Kijk waar er geschreven staat en voorspel wat er in de toekomst gebeuren gaat. Ogen hoeven niet goed te kunnen kijken, toch bepalen ze je persoonlijkheid. Dat heeft mijn broertje wel laten blijken. De blikken in jouw ogen weerspiegelen mijn gevoel en begrijpen wat ik bedoel. Want ogen zijn de poortjes naar de ziel en de kijkgaatjes de wijde wereld in. Ik zit hier naast Ricardo en Ricardo is de jeugdstadsdichter van Heerlen. Ricardo, vertel eens, hoe ben je dat geworden? Nou, ik heb een advertentie op internet gezien waarop ik kon reageren, kon je aanmelden, zeg maar. Toen heb ik dus twee gedichtjes van mij opgestuurd. En toen ben ik genomineerd om mee te doen aan de verkiezingen. En toen heeft Heerlen dus mogen stemmen. En uiteindelijk heb ik de meeste stemmen gekregen. Maar nu ben ik al heel nieuwsgierig geworden naar jouw gedichten. Waar gaat je eerste gedicht over? Mijn eerste gedicht? Luister maar. Oké. Hallo wereld, ik denk dat ik het red. Heb gisteren zelf mijn wekker gesteld. En ga uit mezelf op tijd naar bed. Hallo wereld, ik ben klaar voor de strijd. Maar wacht, laat mij nog heel even rusten. Voor het aangaan van al deze verantwoordelijkheid. Laat mij nog één keer vrolijk spelen. Met mijn auto's en mijn trein. Laat me nog één keer lachen om het domste. Laat me nog één keer heel even kind zijn. Hallo wereld, ik ben klaar om ervoor te gaan. Maar laat mij rustig, stap voor stap leren. Hoe ik op mijn eigen benen kan blijven staan. Hartstikke mooi. En je tweede gedicht, waar gaat die over? Het tweede gedicht dat gaat over een bepaald type jongeren. De stoere jongen heet hij. Laat je vrienden dan maar vallen en sla die jongen in elkaar. Zo word je ooit nog eens benoemd tot de stoerste van het jaar. Trek je broek op 6:30 en haal je onderbroek er bovenuit. Doe je pet schuin, rook wat wiet. Gooi een steen door die oude man zijn ruit. Zoen iedere meid die je wat langer aankijkt. Zet in je Facebook-status al je pijn. Maar ga nou alsjeblieft niet vertellen dat je alleen maar probeert om jezelf te zijn. Wauw, waar haal je dat vanaf? Ja, waar haal ik dat vandaan? Ik heb eigenlijk met mijn gedichten, ik loop ergens, ik krijg een zinnetje binnen, een thema binnen. En dan schrijf ik dat op en dan begin ik door te schrijven. Ter plekke schrijf ik mijn gedicht altijd af, waar ik ook ben. En ik hoef er eigenlijk niet lang over na te denken. Dus ik heb niet echt iets specifieks waar ik mijn inspiratie vandaan haal. Ik haal het eigenlijk uit alles. En van poëzie gewoon een kijken naar een theatergroep. Ik moet een beetje zachtjes zien, want volgens mij gaan ze zo meteen beginnen. Het theaterstuk Het Oud Limburg. Ik ben heel nieuwsgierig. Kom mee. Als Limburger probeerde ik altijd mijn accent aan te passen aan de provincie waar ik was. In Tilburg was ik een Brabander. En des te noordelijker ik ging, hoe meer ik wilde meedoen met de harde G. Nooit echt heb ik kunnen wennen aan die zachte. Zo suffig, niet wetend wat je wil en vooral ook heel bang voor de grote boze wereld. En je Uilander, kan het plat? Jammer dat ik het nooit geleerd heb, het dialect. Wordt toch niet altijd begrepen. Je bent een Limburgse, maar je spreekt geen Limburgs. Wieso? Wie modern van die nou is? Ik ben in deze provincie geboren en ik heb nooit ergens anders gewoond.
Gezegend met een Limburgs accent, maar niet kunnen spreken. Mijn jeugdliefde sprak zelfs alleen maar dialect. Kan niet beter dan Nederlands. En toch heb ik het nooit geleerd. Wien, water, koffie, zeg het maar. Koffie? Nou, zet ik wel even aan. Toch voel ik me al een echte Limburgsuur. Het Burgondische leven, de gastvrije lu, carnaval vieren met Schutterie de Langlui. Maar de wereld is nog zo groot. Putje kaarten? Kaarsje erbij? En ik zit nu neer Rian. En Rian is van de jeugdtheatergroep De Golf Oetsjenne. Vertel eens, waar gaat het theaterstuk over? Het gaat over een meisje dat hartstikke Limburgs is en dus in Limburg woont, in Vosje. En nou, Limburg is hartstikke mooi, maar ze wil toch meer van de wereld zien. Dus gaat ze op reis en tijdens de reis komt ze er eigenlijk achter dat ze nog steeds terug wil naar die geboorteplaats. En dus eigenlijk hartstikke Limburgs blijft. Dat nog altijd mooi blijft. Maar dat ze tegelijkertijd ook wel meer van de wereld wil zien, want het heeft nog zoveel te bieden. Dat gaat over. Dit is eigenlijk een groot kind. Is er ook iets voor kleine kinderen? Ja, we hebben ook een theatergroep voor de kleine kinderen. En dat is van de leeftijd 9 tot ongeveer 14, 15 jaar. En dat is hartstikke leuk. Er zitten nu ongeveer 10 kinderen bij. En ik nodig je goed om een keer te komen kijken. Top, dat doen we zeker. Ja, super. Mag ik zo de appel flappen? Kim van Edens gaat alles proberen. Wieso? Nou, ik hoor die kroesje en proemenvlaai een beetje zat, dus ik dacht misschien is het leuk. Proemenvlaai, ben jij een lekker stuk? Ja, dat bedoel ik. Dat is zo uitgemolken, zo cliché, dat doen voor altijd al. Kim van Hey, Edens dit is wel mijn favoriete stukje vlaai hoor. Ik dacht misschien is het leuk om wat nieuws te proberen. Boven hebben ze alleen maar van die vieze fruitvlaai. Maar die gekke dingen zoals Zeeuwse bolussen en zo allemaal. Nou, dat zou ik echt wel eens willen proberen. Dat heb ik nog nooit gehad, wat ze dan in andere provincies hebben. Durf je het niks? Boven een lekker stukje Limburgse vlaai. Inderdaad. Ik zit hier langs de hoofdrolspeelster Stans. En Stans, vertel eens, wie is het om in deze toneelgroep te spelen? Ja, superleuk. Het is heel leuk om zelf een stuk te maken voor mensen vier gemak. Het is ook super om op het podium te spelen en een leuke groep. Dus. Geweldig. En wie is er erbij gekomen om dit te gaan doen? Nou, mijn pap, die had de basisschool waar ze altijd repeteerden met het stuk. En ik ben nu vanaf mijn 10e speel ik erbij. En via mijn pap ben ik erbij gekomen. En als ze nou één ding moest zeggen wat het allerleukste is van toneelspelen, wat zou je dan zeggen? Transformeren in een andere rol. Dat ze helemaal in mijn zangerskind zijn. Ja. En wat wil ze tegen de kinger zeggen? Nou, gang vooral oog op toneel, want het brengt heel veel zelfvertrouwen. En het is superleuk om op een podium te spelen. Dus. Dit is toch geen vlaai? Dit is taart. Bovendien, ik mis er heel veel vanille. Een deeg in het midden is veel te zacht en de korst is veel te hard. Ja, ze hadden hem beter moeten laten rijzen. En de oven heeft waarschijnlijk veel te hoog gestaan. Mijn mam zei altijd, kindje moest nooit de oven te huis staan en niet met de deuren staan. Dat is heel belangrijk. Dat is heel belangrijk, ja. Ze hadden me verteld dat je nergens zo lekker vlaai kunt krijgen als in Limburg. Ik denk dat ze gelijk hebben. Vind je wel lekker? Het stuk is helaas afgelopen en deze twee dames hebben ook meegenoten van een mooi toneelstuk. Wie het G? Lieke. En? Iris. En vertel eens, wat vond je ervan? Ik vond het heel erg grappig op sommige momenten. En ja, als het nog een keer zou spelen, dan zou ik weer gaan kijken. En dicht dan? Ik vond het heel mooi gespeeld. En ik vond het ook wel knap dat ze in zo'n korte tijd zoiets moois konden klaarzetten. Ja, dat was hartstikke mooi hè. Hey, en vertel eens, zou je uit Limburg willen? Nee, omdat het hier altijd zo gezellig is. En nee, dus eigenlijk niet. En dicht dan? Ik ook niet. Waarom niet? Hier heb ik ook veel familie wonen. Nou, dat waren een fantastisch theaterstuk. Maar helaas zijn we weer aan het einde gekomen van de Lili Liedag. Wees hier er weer vandoor. Ha ja.